Champagne in Kamperskolm. Theo en Ankje Witteveen hebben tekenen om de komende 4 jaar dwarpshoes De Kolle in het gebouw te runnen. Dat dienen ze de aankomende 2 jaar ook al. Troch het coronavirus wien dat onwisseren, maar dacht waren de uitbaters de stap op een nij te zetten. Hij krijgt alle verenigingen weer benaderen en er is eigenlijk elke vereniging is weer van doel op te komen. Dus als wij als in september losmaaien, dan vult het zich vanzelf. En we halen een heel mooi programma vullen. Ik voor de theatercommissie hebben wij een redelijke vulling gekregen. Wat er zei van, nou, dat is voor het eerst komende jaar. Nou, ziet het er heel goed uit. Van kroeg rond evenementencentrum en zilver hier. De Kolle moet een wichtig moetingsplak in de omjouwing worden. In oktober wordt er onder oren de bedrijven-expo Noord-Friesland houden. Een netwerkevenement om bedrijven in de regio naar voren te scoren. Wat is hier in de buurt te beleven? Wat voor bedrijven zitten hier? Wat voor mensen zitten er in Kolm en omstreken van waar kan wordt en waar dat wordt? Want dat is heel belangrijk. Want wij merken dus, doordat wij meerdere zaken hebben, dat wij bepaalde dingen helemaal in layout of grens ziekje, terwijl het hier op het einde van de straat zit. Er is in Kamperskolm al flink inzet op squalromte. Nou leidt het klam op cultuur. De Kolle moet een wie broesplak worden. Er staan intussen al verschillende theaterproducties en concerten op de agenda. Wij zorgen gewoon dat er is een geweldige behoefte aan vertier in de regio van Kolm en Noord-Friesland. De meesten hunkeren wij naar je ding, dus dat willen wij hun brengen. Onder de ambities leidt het in elk geval net. Er is keuze voor een contract van 5 jaar om alle ruimte te creëren om die plan te verwezenlijken. En we willen de meesten vertier bieden. De jeugd door erheen, maar we willen ook leuke dingen met theater doen. Dus wij willen broezen. Minder dan Aron, dat wij je kennen nooit. Dus wij zien hem echt wel heel goed tegemoet. Want we hebben 6 maanden draait steeds maar in de goede tiert nog. En dat we in de eerste 6 maanden hier in de Kolle. En daar zijn wij eigenlijk best wel tevreden door. En wij kennen alleen maar voor het Björkje, want achteruit kennen het.